let's, number one was designing an organizational chart. Dus nummer 1 is een organogram maken van je organisatie. I don't know about your church life. Dus ik weet niet hoe jouw gemeenteleven er precies uitziet. But I certainly know about mine. Maar ik weet wel over hoe die van mij eruit heeft gezien. And a lot of the relationships I have in the church world. En veel van de relaties die ik heb in de kerkwereld. And it seemed like the word organization was a dirty word in church. En het kwam altijd een beetje over alsof het woord organisatie een beetje een smerig woord was. Because we just want to worship. Want we willen gewoon aanbieden en plezier hebben. We all do. Ja, maar dat willen we allemaal. But that's not all there is. Maar dat is niet alles wat erbij komt kijken. Even Sunday morning needs some organization. Ook zondagochtend heeft aardig wat organisatie nodig. Somebody is doing some organization somewhere for it to work. Iemand doet iets aan die organisatie om ervoor te zorgen dat alles draait en loopt. But we're talking about building the church, not just building a Sunday morning. Maar we hebben het hier over het bouwen van de gemeente, niet alleen over het bouwen van een zondagochtend. So organization is probably a misunderstood word in the church. Dus misschien is het een onbegrepen woord, het woord organisatie in de Let's gemeente. put it in its place. Dan laten we het op de juiste plaats And it'll zetten. be a blessing to us. Dan wordt het een zegen toch. It's part of the system. Het is een onderdeel van het systeem. So, like I said, we have 3 kids. We hebben dus 3 kinderen. Boy, boy, girl. Een jonge And meisje. our middle one, En de middelste he daarvan. loves all this stuff. Die vindt het helemaal geweldig. I Altijd. mean, the rest like it, he loves it. En de rest die vindt het wel leuk, maar hij houdt er echt van. And he says to me a couple of years back, well, some years back, Een aantal jaar geleden zei hij tegen mij. he says, Dad, you sometimes call it a church building system. Hij zei, pa, soms noem je het een kerkgebouwsysteem. He says that is it a church building system or the church building system? Hij zegt, is het een gemeentebouwsysteem of het He says, gemeentebouwsysteem? do you believe in it? Geloof je erin? I said, yeah. He says, then call it the church building Hij system. zei, ja, ik geloof er zeker in. Noem het dan gewoon het of de manier om gemeente te It still bouwen. has flexibility inside of it. Er zit nog steeds wat flexibiliteit in. I said, good point. Hij zei, goed punt. So we'll call it the church building system. Dan noemen we vanaf nu af aan dus de manier om gemeente te bouwen. So again, when you ever have a building system, there's going to be, if you're going to build something, there's going to be organization involved. Dus alles wat je wil bouwen, daar is organisatie, komt daar altijd bij kijken. So for years, I had a stack of paper sitting over on the right side of my desk Voor jaren heb ik een stapel papier aan de rechterkant op mijn bureau gehad. that was attempts at building an organizational chart. En dat waren mijn pogingen om een organogram te maken. And I hated every one of them. En al die pogingen, ik hield er niet van. Ik haatte They ze. didn't work. Het werkte niet. And I found out the reason for that was I didn't know how to build one. Maar de reden dat het niet werkte lag aan mij. Ik wist niet hoe dat te doen. And, but we wanted to turn some of our dysfunction into function. Maar we wouden juist waar we niet goed functioneerden omdraaien, omturnen, veranderen naar dat we juist goed gingen functioneren. So you can be a very nice spiritual person and still not be functionally organized. En je kunt namelijk een heel goed, fantastisch geestelijk persoon zijn, maar niet functioneel goed georganiseerd. So this is kind of what we used to look like. En zo zagen we er ongeveer uit. This was me. En dit ben ik dus. So everybody's going, pastor, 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 pastor. En iedereen die dus onder mij viel, die was bezig met mij. En wat wilt u voorganger? Wat moet u doen voorganger? Wat wilt u voorganger? Everybody was coming to me, asking me what to do about something. En iedereen kwam dus naar mij toe om te vragen wat ze zouden moeten doen. Well, so you can only grow so large doing that. En je kunt maar tot een bepaalde mate groeien als je het op deze manier doet. And we were doing a lot. En wij waren veel aan het doen. Our church was growing in Germany. En in Duitsland, de gemeente die we daar gesticht The hadden, was aan het school was groeien. growing in Germany. De bijbelschool die we hadden, die was aan het We were groeien. given some extra responsibility for Europe. We kregen wat extra verantwoordelijkheden voor heel Europa. Pretty soon you're standing on your toes. En dan vrij snel sta je daar wat op je The tenen. responsibilities rising. En je verantwoordelijkheden die bereiken tot hier. And you're going, what do I do, God? En je denkt van, hoe moet ik dit doen, God? I can't do much more of this. Ik kan niet nog verder me uitstrekken. So, you try and pray more.
Dus je denkt van ik ga meer bidden, study more, ik ga meer studeren, be more committed, nog meer toegewijd. and guess what? En moet je eens raden. None of those fix that. Niks van al die dingen die ik net genoemd heb, zorgt ervoor dat dit probleem wordt But opgelost. those were the kind of solutions I was trying to put to it. Maar dat waren de oplossingen die ik kon bedenken om dit te veranderen. Well, we kept asking questions, fortunately, En gelukkig, we bleven maar vragen stellen. and found out there were some answers. En we vonden dat er echt antwoorden op waren. So our problem wasn't spiritual, our problem was structural. Dus ons probleem was niet geestelijk, maar we hadden een structureel probleem. Now, maybe some parts of the body of Christ, it's a spiritual problem. For us, it was not. Nou, voor bepaalde gedeelten in het lichaam van Christus is het soms een geestelijk probleem. Dat was bij ons niet het geval. So, we had to fix something structurally. Maar we moesten wel iets gaan repareren in de structuur. And that meant that I needed to learn how to build an organizational chart. En dat betekent dus dat ik moest leren hoe je een organogram kunt maken. Because that was going to be one of the first steps in helping us function better. Want dat was een van de eerste stappen die ik nodig had om in te kunnen zien hoe we beter zouden kunnen gaan functioneren. So this was going to look different. Dus dat dit er anders uit kwam te zien. So I call this the organizational chart for burnout. En ik noem dit namelijk het organogram voor burn-out. Or the one and done. Of hier ben je vrij snel klaar en over mee. Right? Because that's where that's going to lead. Want dat is waar het naartoe leidt. Or a lid on our growth. Of het is in ieder geval, geeft het een deksel op de mate dat wij kunnen groeien. In America, the church world has statistics about everything. En de kerkwereld in Amerika heeft statistieken over alles. And the average church in America is 89 people. Maar de gemiddelde gemeente qua aantal in Amerika is 89 mensen. Do you know why? Weet je waarom? Because they're designed like this. Omdat ze er zo uitzien. I travel a lot. Ik reis echt heel veel. A lot in the US again the last few years. En de afgelopen jaren weer veel door Amerika. And when I'm sitting with a pastor talking, En als ik met de pastor zit om met hem in gesprek te zijn, I often ask, do you have an organizational chart? dan stel ik ook vaak de vraag, heb je een organogram? I would say 90% of the time they say no. En 90% van de tijd zeggen ze, nee, die hebben we niet. I was offered to help. En ik was daar om te helpen. But a lot of them don't want it yet. Maar veel van hun willen deze hulp niet. They're frustrated, Ze zijn gefrustreerd hierdoor, but they don't want to change. maar ze willen niet veranderen. And growth without change is impossible. Maar groei zonder veranderingen is simpelweg I onmogelijk. had to change. Ik moest veranderen. You'll probably have to change. Jij zult misschien moeten veranderen. And significant growth without significant change is impossible. En echt zeker grote verandering is onmogelijk zonder echte groei. So I'm going to give you 3 things, maybe you've heard these before, Ik geef je 3 dingen, misschien heb je het vaker gehoord, on how you design an organizational chart. over hoe maak je een organogram. And these 3 little things changed my life. En deze 3 kleine dingen hebben mijn leven gewoon It veranderd. might sound ridiculous, but they changed my life. Misschien klinkt dat heel dom, maar het heeft echt mijn leven veranderd. So, when you're building or designing an organizational chart, Dus als je zo'n organogram gaat maken, the first thing is every box must have a function. dat elk onderdeel, elk blokje moet een functie hebben. Right? We are designing this based on what God has called us to do. Dat we het organiseren ten aanzien van waarvoor heeft God ons geroepen als gemeente. Not on the warm bodies that happen to be around us. Niet bouwen ten aanzien van de mensen, de personen die je in de kerk hebt. That was where I had my first mistake. Dat was mijn eerste grote fout die ik I maakte. was always trying to design it based on the people that were around. Ik wou het altijd vormen en maken, de organisatie, ten aanzien van de mensen die er waren. Forget it, that'll never work. Maar vergeet het maar, dat gaat simpelweg niet werken. So first we draw the boxes out based on what God's called us to do. Dus we hebben gewoon de blokken neergezet ten aanzien van wat wil God met onze gemeente dat we doen. Right? So we still have me or you. Dus nu hebben we nog steeds de leider daarbovenin. And we have to decide what is it that God has called us to do. Maar nu moeten we beslissen wat zijn de hoofdonderdelen waar God ons voor geroepen heeft als gemeente. If let's say it's a local church.
Laten we zeggen dat dit een lokale gemeente is. then we know that we're probably going to have some main areas of the church that need to have some oversight. Dan weten we van er zijn bepaalde hoofdonderdelen in de gemeente wat overzicht en leiderschap nodig We heeft. could say children's church. We kunnen bijvoorbeeld zeggen de hele kinderafdeling. You know, and that might be whatever, 0 to 18 years old. En dan praten we misschien over de leeftijdsgroep van 0 tot en met 18 jaar oud. God has called us to take care of that group of people. Maar God heeft ons geroepen om voor die groep mensen te zorgen. Okay, so what about all of the, let's say, helps? En de bediening van hulp. All the volunteers that make everything work. Bijvoorbeeld alle vrijwilligers die meewerken in de gemeente. What other things do you have to take care of in a church? Maar wat zijn er nog meer dingen die in de gemeente al grote dingen? Administration, sure. Administratie. So we can let's just say admin for now. And that could include finances, legal things, Wettelijke zaken kunnen erin, financiën, de administratie bij. general administration. Well, maybe we have adults. Misschien hebben we ook een groep volwassenen. That ruins the church right there. But, Dat zorgt voor problemen in de gemeente. Nou. and there might be something else. En er is misschien nog wel iets anders. But so the only name you have in the box right now is yours. Maar eigenlijk de enige naam die je nu nog in zo'n plek hebt, If you're the pastor. is die voor jou als je de voorganger bent. And then, so you have to decide what are the 4 or 5 or 6 areas that we really need to have pay attention to. Maar je moet dus nagaan, wat zijn de 4, 5, misschien 6 grote hoofdonderdelen waar we echt aandacht aan moeten geven. Right? Because under this, we're going to have some other boxes too. Want hieronder komen weer, And this might be 0 to 2, 3 to 5, blah, blah. andere onderdelen, bijvoorbeeld de kinderleeftijd van 0 tot 2, van 3 tot 5, etc. So we start out where every box has a function. Maar we starten ermee dat elk onderdeel zijn eigen functie heeft. After we design that, Nadat we dat hebben georganiseerd, then every box gets a name. pas daarna krijgt elk onderdeel een naam. Now, if you don't have people for this line, guess whose name goes in there? Dus als je niemand hebt om dit te kunnen gaan oppakken of te gaan leiden, moet jij eens nagaan wiens naam daar dan staat. Then we're right back here again. Dat zou jouw naam zijn en dan zit je eigenlijk weer daar. But at least we're designed, we know that we're looking for this. Maar als we het willen organiseren, dan moeten we er op deze manier naar kijken. Or we're looking for this or this. Dat we kijken naar wat zijn die onderdelen. So, number 1, every box has a function. Dus nummer 1, elk onderdeel heeft zijn eigen unieke functie. Number 2, every box gets a name. En dan in elke onderdeel, daar komt iemand op te staan, een persoon een naam. And then number 3, En nummer 3, under every name is a team. onder elke naam die zo'n onderdeel leidt, komt een team. Right? So, this would become a team. Dus dit wordt een team, This is certainly a team. maar dit is ook al een team. And so we're going to have teams. Dus we gaan werken met teams. Really, teams are the fundamental building unit of any organization. En teams is juist waar elke gemeente op gestoeld en gebouwd zou moeten worden. I'm not including teams in my first 4, but the church can't be built right without teams. Wat we vandaag over hebben in die 4 dingen die ik geleerd heb, zit teams niet in, maar dat is zeker ook een van de onderdelen die ik heb moeten leren. And I'll say why. En ik zal vertellen waarom. But so let's look at it this way. If we are designing what God called us to do, Als wij goed gaan organiseren, design maken ten aanzien van wat God ons voor geroepen heeft. and I like the word assignments. En ik hou van het woord opdrachten. What is my assignment in life? Wat is mijn opdracht in het leven? From God. Vanuit God. And generally I can find that out in Scripture. En ik kan dat natuurlijk in algemene zin uitvinden vanuit het woord. I know that as a believer I'm supposed to lead others to Christ. Ik weet dat als gelovige dat ik ben bedoeld om andere mensen tot Christus te leiden. As a believer I'm supposed to disciple other people. Als een gelovige is een van de bedoelingen van God dat ik andere mensen dingen leer of discipel maak. I'm supposed to walk in love, walk by faith. Ik word te wandelen in liefde, wandelen door geloof.
all those things. Al dat soort dingen. But then specifically how I fulfill that, Maar heel specifiek, hoe volbreng ik dan die I dingen? might not find a scripture, right? I have to get that from God. Misschien vind ik dat niet uit vanuit het woord van God, maar dan moet ik direct horen van God. So if we start to understand how God is guiding us into our more specific calling, Dus als we aan het ontdekken zijn hoe God ons aan het roepen is voor die meer specifieke roeping. I like to look at it this way. Ik hou ervan om er op deze manier naar te kijken. We have to find out our purpose for being on the earth. We moeten ons doel vinden voor waarom zijn wij hier op aarde. And generally it's to build the church. Maar in algemene zin is dat om de gemeente te bouwen. Inside of that, Daar binnenin God will give us a vision for something. zal God ons visie geven voor iets. But vision has to come from purpose. Maar die visie moet komen vanuit dat doel wat God heeft gesteld. Otherwise it might just be us dreaming it up. Want als dat niet zo is, dan zijn wij waarschijnlijk gewoon aan het dromen. So we have purpose, we have vision, Dus we hebben doel, we hebben een visie and then we have assignments. en daarna komen opdrachten. And it's important that we fulfill our assignments. En het is belangrijk dat wij onze opdrachten vervullen. In school it seemed to be important. En toen ik in de Bijbelschool zat, leek het heel erg belangrijk. Any school, Welke right? school dan ook. We had assignments. Daarin heb je ook, elke opleiding heb je opdrachten te And doen. so based on the fact that we're to build the church, En als het aankomt op het bouwen van de gemeente, we're going to have assignments inside that. And we're going to put people's names in there eventually. dan hebben we ook opdrachten te vervullen in de gemeente, wat we moeten kunnen opvullen met mensen die dat kunnen doen. I don't know what year this was. Ik weet niet in welk jaar dat was. Probably 15, 16, 17 years ago. Misschien iets van 15, 16, 17 jaar geleden. We got our a little bit of an expanded team together. Een beetje een team om dingen uit te kunnen breiden, konden we bij elkaar It krijgen. wasn't just the people that would fill this level. En voor onze organisatie was het niet alleen de mensen die op dit niveau functioneerden. Because I think we had about 12 of us. Want er waren iets van 12 leiders Ja. inmiddels ontwikkeld. Why do I say 4, 5, or 6 on this level? Maar waarom zeg ik 4, 5, misschien 6 op dit niveau? Because it seems like that's about all we're good at overseeing. Omdat dat ongeveer het maximale is qua mensen wat je kunt behappen om te overzien. Jesus had 12. Jezus had er 12. One went bad. Met eentje ging het niet helemaal And I goed. figure he's at least twice as good as us. En ik ben erachter gekomen, hij is zeker 2 keer zo goed als dat wij So zijn. that's where we come up with this number. En daar komen we ongeveer uit op dit nummer. It's a workable number. Het is een nummer in ieder geval waarmee wat het werkbaar maakt. Even Harvard Business School says keep it in that range. Ook de Harvard Universiteit, de bedrijfsopleiding daar zeggen hou het ongeveer tot deze nummers. So we got together this group of 12 one day, En we kwamen met die groep van 12 bij elkaar. and I said what I'd like us to do Dus wat ik mooi vind als wij zouden kunnen gaan doen, is redesign what we believe God wants us to do. is opnieuw gaan zien hoe we het gaan organiseren, wat God wil dat we doen. We already had church, we already had Bible school, we had other responsibilities, We hadden al een gemeente, we hadden al de Bijbelschool, we hadden al meer verantwoordelijkheden. but we were learning how to do it better. Maar we waren aan het leren, hoe kunnen we dit nog beter doen? So we spent all day. Dus de hele dag zijn we We bezig. had post-it notes up on a big window in our house. We hadden dus allemaal van die kleine notitieblaadjes en dat hing helemaal op een raam in ons huis. And we talked about this level, what fit under that. En we hadden het op dit niveau en wat moest daar dan onder vallen. We ended up with 4 boxes under, En wij kwamen uit op 4 van die onderdelen and onder then de voorgang. 200 boxes under those 4. Maar 200 van die onderdelen die weer Nou. onder die 4 vallen. We didn't have 200 adults in the church at that time. Op dat moment hadden we niet 200 volwassenen op dat moment in de gemeente. So, the further down we got, we said, this is vision. Dus hoe verder we naar beneden gingen, zeiden we van dat is visie. Right? We're not doing that right now. We don't have enough people. Dat doen we nog niet, want we hebben nog niet genoeg mensen daarvoor. Because if you try and do that stuff that fits way down here, guess who's in charge of all of them? Dan moet je raden, als we dat ook nog gingen doen, waar we nog geen mens voor hadden, wie moest dat allemaal gaan doen en gaan leiden? You are again. Ja, dan ben jij als voorganger weer. And so sometimes one of the best words as a leader that we can learn is no.
En een van de beste woorden die wij als leiders kunnen leren om te zeggen is nee. Now, I don't ever say no without explaining why. Maar ik zeg nooit nee zonder uit te leggen waarom. Even if somebody comes with an idea, Zelfs als iemand komt met een idee, I don't just go no. dan zeg ik niet alleen nee. Let's talk about this and maybe why this might not work right now. En dan gaan we het erover in gesprek namelijk van waarom dat op dit moment waarschijnlijk niet werkbaar And then is. you ask that person questions and they will discover why no is there. En dan stel je die persoon met dat idee ook vragen, zodat ze er zelf ook achter komen waardoor het nog niet werkbaar is. So, we start to build it that way. Dus op die manier begonnen wij nu te bouwen. I would encourage you, if you can, En ik wil je aanmoedigen als je dat kan. take a group of people that you trust and play that out. Neem een groep mensen die jij vertrouwt en dingen wilt toevertrouwen So, en ga hiermee aan de we slag. spent 8 hours on that one day. Wij hebben 8 uur gespendeerd om dit te veranderen. And I said, okay, we're going to leave it up there. Oké, we hebben gezegd, we laten al die notitieblaadjes daar aan het We're going to come back in 2 weeks. Over 2 weken komen we terug. And we're going to see if we still think it's good. En dat we terugkomen en daarna kijken en denken, is dit nog steeds goed? So we did that. Dus dat hebben we gedaan. Came back and we moved some stuff from here over to here. En we hebben wat dingen, onderdelen verplaatst van hier naar daar. But we finally we said, yeah, we're good. Totdat we uiteindelijk kwamen op het punt, ja, nu past het. Nu is het goed. So then I said, who would like to apply for these jobs? En toen vroeg ik van, ja, maar wie wil hier dan aan het leiderschap overnemen? Well, when you got 50 names or 50 boxes under you, it's not just a position now. Als je iets van 50 van die onderdelen onder je dan in één keer ziet, dan is dat niet zomaar een positie. It's responsibility. Het is verantwoordelijkheid. Now, responsibility is good. Humans are better with responsibility. En verantwoordelijkheid is goed. Mensen functioneren beter met een verantwoordelijkheid. So that's a good exercise, Dat is een goede oefening. and that turns our dysfunction into function. En dat zorgt ervoor dat wij hier, waar we niet goed kunnen functioneren, naar een functioneel And you say, well, systeem. what if we don't have any people for this yet? Maar kun je zeggen, wat dan als we hier nog niet de mensen voor Well, at hebben? least you know what you're looking for now. Nou, in ieder geval weet je hoe je het zou kunnen gaan And organiseren. get your name out of those boxes as quickly and wisely as you can. En dat je je eigen naam uit al die onderdelen zelf haalt, zo snel, maar ook zo wijs mogelijk. Because when we did this one, Want toen we deze deden, we had one that was, we actually called one, I think, accounting and legal. en eentje van ons die zou dit zijn van boekhouding en legale And wettelijke zaken. my name stayed in that box. Maar we hadden daar nog niemand voor, dus mijn naam bleef daar. Ik was daar de Not leider. to do the accounting, Maar niet om de boekhouding te doen, but to still oversee that area. maar nog steeds om dat te blijven overzien. You know, because nobody else knew it as well as I did yet. Omdat niemand nog goed wist hoe dat werkte, So maar ik wist daar meer van. anyhow, so that's we start to change there, and we can do some of this fairly quickly. Maar we begonnen dus te veranderen en dit kun je al vrij snel toepassen. But so sometimes we call it an organizational chart, En we noemen dit dus een organisatiekaart of een organogram. but I think we could call it some other words too. Maar je kunt het ook op andere manieren zeggen. Does it show responsibilities? Laat dit verantwoordelijkheden zien. So it could be a responsibility chart. Dus het kan ook een verantwoordelijkheidskaart zijn. Now, here's something I think is kind of funny. Nou, dit is iets dat vind ik echt grappig. Some people don't like organizational charts because they look like they're top down. Sommige mensen vinden dit soort organogrammen niet fijn omdat het er top-down uitziet. So I've said this. Dus ik heb ook dit gezegd. Okay, well then let's make this you. Oké, dat zorgt ervoor dat jij dit bent. And here's our other boxes. En dit zijn onze andere onderdelen. And they keep going out from there. En die zorgen ervoor dat ze vanuit daar weer verder uitgaan. Does that make you feel better? Zorgt ervoor dat je je nu beter voelt. Say, oh yeah, and they go, yeah, and I say, good, because it's the exact same thing. En dan zeg ik, ja, nu voel ik me beter. Ik zeg, prima, want het is precies hetzelfde ding. But some people don't feel like, well, I don't want to make it seem like I'm over everybody. Want sommige mensen hebben gewoon zo'n houding van, ja, ik wil niet dat andere mensen zien dat ik helemaal over hen Well, ben. responsibility-wise, you are. Of als je naar verantwoordelijkheid kijkt, is dat gewoon So zo. accept that. Dus dat is ook iets wat je gewoon kunt It accepteren. doesn't mean you're better than anybody. Het betekent niet dat je per se beter bent dan andere mensen. That is not part of our system. Dat is niet een onderdeel van ons systeem. But it is a responsibility chart. Maar het is een kaart die verantwoordelijkheden laat zien. What else is it?
Maar wat is het nog meer? How should communication flow in an organization? Dit laat ook zien hoe communicatie behoort te gaan binnen een organisatie. Should this person be always talking directly to pastor again? Moet deze persoon nu altijd tegen de pastor praten over de dingen die diegene doet of verantwoordelijk Pastor, voor is? pastor, pastor, pastor. Dat deze mensen ook allemaal zeggen, pastor, voorganger, voorganger. No, this person should be going here first. Nee, die persoon behoort eerst naar die So leider te gaan. there has to be communication both ways here. Dus er moet een communicatie zijn van weerskanten. And then when this level gets together with their team meeting, then there's some things that come there. En als je op dit level bij elkaar komt in de teammeeting, dan heb je dat soort gesprek. When Rhema started to expand around the world, Toen Rema over de hele wereld begon te verspreiden. there had been a school in South Africa and one in Australia many years ago. Naast Tulsa, Amerika, was er eentje in Zuid-Afrika en eentje in Australië. And then that stopped for a long time. En vanaf daar is het voor lange tijd gestopt. They had problems with it because they didn't have the structure for it. En waarom was het lastig en moeilijk? Omdat die bijbelscholen niet de juiste structuur hadden. So then, Pastor Hagen asked us if we wanted to turn our school in Germany into a Rhema. En pastor Hagen die vroeg aan ons of we onze bijbelschool in Duitsland wilden veranderen naar Rema. That was in 1998. En dat was in 1998. And eventually we said yes. En uiteindelijk hebben we gezegd, ja, dat is oké. And so Germany and Mexico were the next two schools that started international. En internationaal gezien kwamen Duitsland en destijds ook Mexico erbij. Well, then in a few years we were at 14. En een paar jaar later waren we met 14 scholen over de wereld. This 14 are meeting every year in Tulsa with Pastor Hagen. Zo die 14 leiders van die bijbelscholen kwamen allemaal samen 1 keer per jaar bij pastor Hagen. Pastor Hagen already has a full plate. Maar pastor Hagen leidt ook een grote gemeente, dus die heeft nogal veel te doen. And even 14 schools, it was a hard deal communicating there. En zelfs met 14 scholen over de hele wereld werd het al lastiger om goed te blijven communiceren met elkaar. So we made a proposal. Dus we hadden een voorstel gemaakt. That said, why don't we form a task force? Waarom vormen we niet een speciaal soort team? That can oversee all the international schools. Die ervoor zorgt dat ze alle internationale scholen gaan overzien. And then just the task force reports to you. En dat speciale leiderschapsteam dus de verslag uitbrengt naar u, pastor Hagen. So what were we doing? Dus wat waren we aan het doen? We were restructuring. We zorgen voor een nieuwe structuur aan te brengen. And you know what happened? En weet je wat er gebeurde? We went from 14 schools to 100 schools almost that fast. We zijn van 14 scholen naar 100 scholen gegaan, echt in no time. And then we went to 200. En toen gingen we naar 200. And now we're getting close to 300. En nu komen we dichterbij bij de 300. Different places around the world. In verschillende landen over de hele wereld. 54 nations. In 54 verschillende landen. 20,000 students every month. Elke maand hebben we nu op dit moment 20.000 mensen. But you know where we are again? Maar weet je waar we nu weer zitten? Now we've hit a lid again. Nu hebben we weer een grens bereikt. And we have to do some restructuring again if we want to keep growing. En dan moeten we weer opnieuw de structuur aanpassen en veranderen als we weer opnieuw willen blijven groeien. Hopefully that's the discussion we're going to have in a couple of weeks with Pastor. En dat is een gesprek die we waarschijnlijk over een paar weken hebben met pastor Hagen. But a little bit of restructuring. Maar weer opnieuw structuur aanbrengen. And a little bit of delegation. En weer opnieuw mensen delegeren. Will cause growth. En dat zorgt ervoor dat er groei komt. And sometimes people say, well, how much organization do we need? En soms vragen mensen aan mij van hoeveel organisatie hebben we eigenlijk nodig? I like to answer it this way. Ik hou ervan om het op deze manier te beantwoorden. As little as possible, but as much as necessary. Zo weinig mogelijk, maar zoveel als dat nodig is. Now, this part of the world, we like to organize. Maar dit deel van de wereld, die houdt ervan dat dingen goed georganiseerd zijn. We live in Germany. Wij leven in Duitsland. Germans like to organize. Duitsers houden ervan om dingen goed georganiseerd te Maybe hebben. not quite as much as the Swiss, but pretty close. Nog niet zo ernstig als de Zwitserse mensen, maar komt aardig in de buurt. So we had to be careful that we didn't over-organize. Dus wij moesten ervoor zorgen dat we niet te veel aan die organisaties hadden. All right. So it's a responsibility chart, a communication chart. Dus het is een verantwoordelijkheidskaart, maar ook een kaart die laat zien hoe de communicatie behoort te lopen. Sometimes I'd be sitting in a meeting, our task force would, with Pastor and Mrs. Hagen. En soms zit ik dus in die speciale leidersgroep met alleen pastors
meneer en mevrouw Hagen. We're talking about schools. En dan hebben we het over onze bijbelscholen. And Mrs. Hagen will go, yeah, we need to brainstorm that. En dan zegt mevrouw Hagen, die zegt van ja, daar moeten we eens even goed met elkaar over gaan zitten en nadenken. And I would say, you don't, En dan zeg ik soms tegen haar, dat moet u niet doen. but we do. Maar dat is onze I said, that is verantwoordelijkheid. no longer your job to do the thinking. Dat is niet meer uw taak om daarover na te moeten denken. That's our job to do the thinking. Maar dat is onze taak om dat te doen. We will bring you a proposal. En dan brengen wij u een gedegen voorstel. And then you can say yes, no, or this needs more thought. En dan kunt u zeggen ja, nee, of misschien moeten we er wat meer mee aan werken of gedachten. And then she sits back and she goes, I like this. En dan gaat ze achterover zitten en zegt, oh hier hou ik van. Yeah, and she should like it. En dat zou ze ook moeten fijn vinden. But sometimes as a team, you have to help discipline yourself. Maar soms als een team moet je leren de disciplines goed te houden in dat team. We'll talk about that some under a team meeting too. En daar gaan we ook over hebben als het aankomt op de teammeeting. So, it's also an authority chart. Maar het is ook een gezagskaart. You know who's over you, Je weet wie er boven jou staat. right? Not better than you, but over you. Het gaat er niet om wie is beter, maar wie staat er hoger. And who's under you? Who are you responsible for? Maar ook wie zit er onder jou. Dus met andere woorden, voor wie ben jij verantwoordelijk? I don't know if I want to talk about that, but I'll leave that for a moment. So what else is it? Here's my favorite one that it is. Dus wat is het nog meer? Dit is een van mijn favorieten. This also should be looked at as a discipleship chart. Dat dit is eigenlijk, of hier je kunt er ook zo naar kijken, dit is een discipelschapskaart. Why do we organize in teams? Waarom organiseren wij alles in teams? Certainly function better, Omdat we zo beter kunnen functioneren. but also so I know exactly who I should be discipling. Maar zodat ik ook precies weet, voor wie ben ik verantwoordelijk, maar wie moet ik discipelen? That helps. Dat helpt mij heel veel. You know, sometimes we have to ask, you know, okay, you're taking care of business, Oké, soms moeten we vragen, oké, je zorgt ervoor dat dit gebeurt. but are you also discipling these people? Maar dan we ook nog de leiders moeten vragen, maar leer je ze ook dingen aan, maak je ze Ja. beter, discipel je ze. What does disciple mean? Want wat betekent het om te discipelen? My definition for disciple Mijn definitie van discipelschap just means a person on a purposeful growth path. betekent gewoon een persoon die op een persoonlijke baan terechtkomt. Do we have a plan on how we're going to help people grow? Hebben wij een plan om ervoor te zorgen dat mensen kunnen groeien? And so we want to make sure we're doing that. En dat wij als leiders ervoor zorgen dat dat gebeurt. And what does that look like? It looks like whatever you want it to look like. En hoe ziet dat eruit? Nou, dat ziet eruit wat bij jou past, hoe jij denkt dat het moet. Start with something and grow from there. Begin gewoon met iets waar je verantwoordelijk voor bent en ga vanaf daar groeien. I always ask, does discipleship take place on Sunday morning? Ik vraag altijd, vindt discipelschap plaats op zondagochtend? Sure. Ja, As we're natuurlijk. listening to the word being taught by the pastoral gift, there should be some discipleship. Ja, als de prediking tot ons komt en die woorden naar ons toe komen vanuit de sprekers, dan is dat al onderdeel van discipelschap. Is that all of discipleship? Maar is dat alles van discipelschap? No. Nee. No, I mean, you look at Jesus, a lot of the discipling moments came as they were on their way. Nee, kijk maar naar de Heer Jezus. Van heel veel discipelschapsmomenten dat hij had met zijn mensen, was dat ze op reis waren, onderweg waren. They're working together, Ze werken samen rubbing elbows. en een beetje stoeien met elkaar. One of them would say something that he might have to correct. En misschien dat de discipelen weer eens iets zeiden wat hij wel correctie moest And brengen. then we all got to learn from that. Zodat we er allemaal van kunnen leren. And so great things can happen in teams Zo geweldige dingen kunnen er gebeuren in teams. as we disciple them. Terwijl we bezig zijn dat team dus te discipelen. All right, so questions on that? Dus iemand Thoughts? vragen of opmerkingen, gedachten hierover. Does it make sense? Is Slaat het ergens op? Is it something you can start to implement right away? Is het ook iets waar je gelijk mee bezig zou kunnen gaan? I hope. Ik hoop het. Good. You probably will have questions, even if you aren't thinking of them now. En je hebt misschien wel vragen, maar misschien kun je er nu even niet opkomen. We are going to leave, hopefully most of the last session today, we're going to leave so we can have some more questions. Dat zorgt ervoor dat je die vraag uiteindelijk hebt, want het laatste gedeelte van vandaag Zo. is dat je je vraag kunt stellen. If you're thinking of something, just write a note to yourself and then we can do that. Dus als je de vraag kunt formuleren, dan schrijf je misschien even op, dan kun je hem stellen.
So this, building an organizational chart was one of the things that helped me change how we functioned. Dus het bouwen van een organogram heeft ervoor gezorgd dat ik beter kon functioneren als leider. So there's a lot of good things in there. Er zijn heel veel goede dingen die je daarin kunt ontdekken. So any questions on there? Iemand vragen erover? How much time do we have? Okay, so number 2. Het tweede ding wat ik graag wil voorleggen aan jullie. That I could start to implement more quickly was how to run a team meeting. En naast het organogram gaat het over hoe kon ik een teammeeting, teamvergadering goed organiseren. Now this might sound obvious, En misschien klinkt het heel logisch. but first I needed to know who my team was. Ik moest eerst maar eens uitvinden wie is dan mijn team. Right, and that's what the organizational chart helps us with. En dus het organogram heeft me daarmee geholpen. That we're going to have direct contact with our team. Dat we direct in contact staan met ons team. And those leaders are going to have direct contact with their team. En dat deze leiders weer direct in contact staan met hun team. When we started making some of these changes, Toen wij dit soort veranderingen begonnen te maken, especially when we had this group of 12 together, zeker toen we die groep van 12 leiders bij elkaar hadden, I said, now there's going to be some side effects from this. toen heb ik het zelf verteld van ja, we kunnen hier wat dingen van verwachten. Which means that some of you that had direct contact with me won't have as much of that anymore. In de zin van, dat betekent dat een aantal van jullie, die dus direct in contact met me stonden, dat voortaan niet meer hebben. If I was still their pastor, we can have any kind of direct relationship contact we want. Natuurlijk, ik ben hun voorganger, dus we hadden een bepaalde mate van contact met mensen When it natuurlijk. came to the work of the ministry, Maar als het aankwam op het werk van de bediening, now we had a path. nu hadden we een bepaald pad te wandelen. And sometimes some of these people ended up down here. En sommige van die mensen die dus eerst hierin zaten, die kwamen dus daaronder terecht. And so they had to deal more directly with somebody else than me. Dus die kwamen direct in dit team terecht en hadden daar met die leider te maken in plaats van met mij. Maybe that made some people happy, Misschien waren bepaalde mensen daar juist heel erg blij mee. but some people it didn't make happy. Maar sommige mensen waren daar juist niet zo heel erg blij mee. I don't get the time I want with me anymore. En ze ik heb niet meer zoveel tijd als dat ik eerder had met hem. And you get some pouting going on. En een beetje zielig doen. So we explained it ahead of time. Maar we hebben het in ieder geval van tevoren It uitgelegd. says this is what will happen when we reorganize. Dit is wel wat er gaat gebeuren als we opnieuw gaan organiseren. We're not doing this because of you. Maar dit doen we niet omdat we dat doen vanwege jou. We're doing it so we can reach more people. We doen dit allemaal zodat we meer mensen kunnen bereiken. Right? It's not all about me. Het gaat niet allemaal over mij. There's a revelation that every Christian needs to En get. dat is een openbaring die veel christenen nodig hebben. It's not all about me. Het gaat niet allemaal om mij. So we find out who our team is, Dus we hebben ontdekt destijds, wat is ons team? and then we're going to have team meetings. En met hun gaan we de teamvergaderingen, meetings houden. The further down we go on an organizational chart, Dus te verder je naar beneden gaat in zo'n organogram, the meetings might change in what really happens in the meeting. dan kunnen de vergaderingen er wel eens wat anders uitzien wat er allemaal gebeurt in zo'n vergadering. For the purpose of what we're talking about, let's say we're going to talk about our higher level team. Maar voor het doel waarvoor we hier bij elkaar zijn gekomen, dat we praten van het doel van het hogere team. And so what we say about that might not be replicatable all the way down. En wat we daarover te zeggen hebben vandaag, is niet altijd dat ze dat hier onderin ook zo doen of moeten doen. The higher we are on the organizational chart, the more we lead. Want hoe hoger we zitten in het organogram, des te meer we leiden. The further down, the more we do. En des te meer naar beneden, daar wordt veel meer gedaan. That's why it's dangerous to have your name too far down. Daarom is het gevaarlijk om jouw naam als voorganger of als leider te ver daar beneden te hebben. You can't lead if you're doing everything. Je kunt namelijk niet leiden als je allemaal dingen aan het doen bent. And yet we all try. Maar dat hebben we allemaal geprobeerd. And that's why we're like this. Water's rising. En daarom doen we allemaal zo van, oh, we staan tot hier in het water. So, and then, like me, Maar zoals ik hier sta, I liked to do. ik hield er juist van om al die So dingen te doen. I had to restrain myself from doing Dus ik moest er juist voor zorgen dat ik die dingen niet ging doen. and let other people do some things. En andere mensen die dingen liet doen. And at first you feel kind of bad. Maar in het begin dan voel je je als leider daar soms wat slecht over. I don't want them to think I can't do it or I'm lazy. Want ik wil niet dat ze denken dat ik het niet kan doen of wil doen. Of dat ze denken dat ik lui ben. No, but it's called staying in position. Nee, maar
gaat over dat je in de juiste positie blijft staan. Because if there isn't somebody leading, Want als er niet iemand is die het kan leiden, then you get chaos again. dan krijg je opnieuw weer chaos. How many have ever helped somebody move from like one home to another apartment? Wie van jullie heeft wel eens meegeholpen met een verhuizing? Yeah, like I said, I have 5 sisters, Ik zei al van, ik heb 5 zussen and they all wanted to see how many times they could move. en die wouden heel graag uitvinden hoe vaak ze konden verhuizen. It seemed like that's all I did. I was like a moving company. Het leek alsof dat het enige was waar ze mee bezig waren. And then you have friends that are moving. En je hebt natuurlijk vrienden die verhuizen. Well, I had a rule, Ik had deze regel, because I learned the hard way. want ik moest het op de harde manier uitvinden. I said, if I'm going to help you move, Ik zei van, als ik ga meehelpen om jou te verhuizen, tell me what time to be there, vertel me hoe laat moet ik daar zijn. and everything better be ready to put into the truck. En dat moet allemaal wel klaar staan om het alvast in de verhuiswagen te zetten. I'm not going to help you pack. Ik ga er niet voor zorgen dat we alles nog moeten inpakken en I'll zo. help you move. Maar ik help wel met het verhuizen. And if you're not ready, En als je er nog niet klaar voor bent, I'm going to turn around and leave. dan ga ik gewoon, als ik daar aankom en je bent nog niet klaar, dan draai ik me om. Ga ik weer And I weg. did. En dat heb ik wel eens gedaan. So people learned that if you wanted some of our help, some of us guys, En mensen moesten leren dat als je hulp van ons wou hebben, van onze you mannen, better be ready. dan moet je er wel klaar voor zijn. And then when we get to the new place, En als ze dan in dat nieuwe huis aankomen, if you're the one that is moving, als jij degene bent die aan het verhuizen is, you will stand by the front door dan sta je daar bij de voordeur. and you will tell every person that walks in where to take their box. Zodat je aan iedereen vertelt waar moet die doos naartoe. And if you leave that spot, En als je die positie verlaat, I might leave the move. dan verlaat ik deze hele verhuizing weer. Because we can move somebody's house in 2 hours, not 8 hours. Maar we kunnen een verhuizing dan regelen in 2 uur in plaats van 8 uur. But if the one person who knows where things go isn't in the right spot, Maar als diegene die weet waar alles naartoe moet, niet op de juiste positie staat, it's a mess. dan is het een chaos. Because, you know, if we get done soon enough, Als we dus snel genoeg klaar kunnen zijn, we might stay around and help you put some things together. misschien dat we dan blijven om wat dingen weer in elkaar te So zetten. it's to your advantage to stay there Dus het is in jouw voordeel om daar te blijven staan and give directions. en dat je richtingen gaat geven. Sometimes it's like that. En soms ziet het er zo uit. Don't wander off from your leadership position. Ga niet van je leiderschapspositie af. I always encourage pastors, Ik bemoedig altijd voorgangers. don't be the worship leader too. Wees ook niet nog eens de aanbiddingsleider erbij. Sometimes in the beginning you might be the best worship leader too. Nou, misschien in het begin, je start een gemeente op, ben je de beste aanbiddingsleider ook nog. But plan on training somebody so you aren't doing that. Maar maak plannen dat je iemand gaat opleiden, gaat trainen, die dat van je kan I am overnemen. not kidding you about this. Ik maak hier geen grap over. I know a church Ik ken een kerk where the pastor's up speaking en de voorganger die spreekt. and he literally will run back to the sound booth and adjust sound. En hij gaat naar achteren, hij rent achter naar het geluidssysteem om dat aan te passen. And you ask him, why are you doing that? En je vraagt hem, waarom doe je dat? And he says, well, because I know the most about sound. Omdat hij dan zegt van, ik weet het meeste van het geluid. And you go, this is so dysfunctional, I can't even believe it. En hij zegt van, dit is zo dysfunctioneel, ik kan me niet eens voorstellen. You know, so we talked about that. Dus daar hebben we het erover. Train somebody. Train iemand. In 20 years, you could have trained somebody. In 20 jaar dat je deze gemeente leidt, heb je iemand kunnen trainen hiervoor. I mean, I could have learned sound in less than 20 years. Ik kan zelfs geluid leren in minder dan 20 jaar. Right? But he liked doing sound. Maar hij vond het geluid doen en alles vond hij zelf zo That fijn. doesn't matter what you like. Maar het maakt hier niet uit wat je zo fijn vindt. We are here to train people, We zijn hier disciple om people. mensen te trainen, te discipelen, op te leiden. What am I teaching anybody if I'm running back doing the sound and leading the worship and I do everything? Waarom ben ik hier aan het onderwijzen als ik alles ook nog eens moet doen? I consult with some pastors, En met bepaalde voorgangers ben ik een consultant voor. and in one of the churches, the pastor is the worship leader. En in een van die gemeenten, de voorganger is ook de aanbiddingsleider. And in one of our first conversations, En in een van onze eerste I said, gesprekken how long are you going to lead the worship? vroeg ik aan hem van, hoe lang ga je de aanbidding nog leiden? He goes, yeah, I don't know. Hij zei, ja, weet ik niet helemaal. He likes to play his guitar and sing. Hij vindt het gewoon heel fijn om de gitaar te spelen en om te zingen. Well, do it during the day. Dat doe ik gewoon gedurende de dag dan.
Don't do it during worship. Train somebody to do that. Maar doe het niet tijdens de aanbidding. Train iemand, discipel iemand om dat van je over te He's got nemen. a church of 350 people. You think there's one person in it that can lead worship? Hij heeft een gemeente van 350 mensen. Denk je dat er één iemand zit die je kunt trainen om aanbidding te leiden? So he wants his name in that box. Dus hij wil dat zijn naam in dat onderdeel staat. I said, you can keep doing that, Dus ja, dat kun je blijven doen. but it is going to hinder your growth. Maar het gaat ervoor zorgen dat je groei stagneert. You told me you wanted to get to 700. En je hebt me verteld dat je naar 700 leden wil. I said, do you think you're going to get there by doing that? And can you take care of people too? Dus denk je dat je echt naar 700 kunt gaan als je ook nog de aanbidding blijft leiden en ook nog zorg gaat dragen voor die mensen? He was like, well, probably not. En toen dacht hij van nee, waarschijnlijk So, niet. well, good. Then let's just talk about how we can train somebody. Nou oké, prima. Dan hebben we nu het open om te gaan praten over hoe kun je iemand daarvoor opleiden of trainen. So anyhow, how to run a team meeting. Dus met andere woorden, het gaat over het leiden van een team. We gotta know who our team is. That has nothing to do with het team that. is. So there are some steps that we can give Dus er zijn wat stappen die we je kunnen geven on how to run a team meeting. over hoe je een teammeeting kunt leiden. I will say this generally. En ik zal dit in de algemene zin zeggen. All of our team meetings are 1 hour long, Al onze teammeetings zijn maar 1 uur lang. unless we say ahead of time they're going to be longer. Tenzij we van tevoren zeggen van het wordt wat langer. Otherwise, when we hit that hour, we stop. En anders, als we dat niet van tevoren zeggen en het is een uur geweest, dan stoppen we ook What echt. if we're not done? Maar wat als we dan nog niet klaar We zijn? stop. Dan stoppen we nog And steeds. it's going to have to go on to the next meeting agenda. En dan gaat dan alle punten over naar de volgende meeting. Why do we do that? Maar waarom doen wij dat Well, zo? because people don't trust you if you can't keep your word about something. Nou, als je je woord niet kunt houden dat het een uur zou duren, And mensen verliezen dan het vertrouwen. do you want to sit in meetings longer than an hour? Wil jij in vergaderingen zitten die langer duren dan een uur? I don't. Ik ken die niet, in ieder geval. So we put them in an hour, and then we learn to discipline ourselves to fit our work inside them. Dus wij doen het in een uur en we disciplineren onszelf om alles te doen binnen dat uur. And that means you have to discipline yourself during that meeting too. Maar dat betekent ook tijdens zo'n meeting jezelf voor jezelf de discipline moet I'm hebben. going to give you 5 steps then, kind of quick, Ik geef je 5 stappen, nogal snel, you know, about how we can run a productive team meeting. hoe we productief een teammeeting kunnen hebben. And the first one is we just have to decide if a meeting is necessary. Nummer 1, we moeten eerst nagaan of zo'n vergadering ook noodzakelijk is. Now, you might have your leadership team and you know you're going to meet every week or 2 weeks. En je hebt jouw leiderschapsteam en misschien elke week of om de week kom je samen. But we want to know, should we have a meeting and who will be involved? Maar we moeten weten, moeten we een vergadering hebben en wie hoort erbij, wie zit erbij. Now that sounds obvious, Klinkt heel logisch, but a lot of people have people in meetings that really have no reason to be there. maar zo vaak zijn er allemaal vergaderingen met mensen die niet eens daarbij horen te zijn. We do it on function, not because we like somebody. Want we behoren vergaderingen te doen ten aanzien van hoe we moeten functioneren in de gemeente, niet hoeveel we om die mensen geven. In that first step, we're also going to decide what kind of format is this meeting going to be. Dus wat voor format of wat is het doel van deze meeting, dat moeten we van tevoren goed weten. If there's going to be sensitive information talked about, Als er gevoelige informatie is waar we het over gaan hebben, is the coffee shop the best place to do that then? moeten we dan de teammeeting gaan houden ergens in een restaurantje of zo? No, because people might overhear it. Nee, want andere mensen kunnen dat dan misschien gaan And horen. sometimes we have to discuss somebody because there's some issues. En soms moeten we het over iemand hebben omdat het bepaalde kwesties zijn. And we're trying to help them not get the word broadcast that they have issues. En we willen hun helpen en niet dat er woorden uitgaan van dat zij bepaalde problemen veroorzaken. So, you know, what's the format going to be? In church, in the building somewhere, out somewhere, Dus Zoom? hoe gaat het eruit zien? Is het in de kerk of ergens buiten de kerk een plaats? Of moeten we het online via Zoom doen? And then we need to schedule the meeting. En That's dan, number 2. dan moeten we zorgen dat we de vergaderingen gaan plannen. Right? It's the when and the where. Dat we gaan plannen van waar en wanneer. If we have mostly volunteers on the team, it's probably going to be in the evening, right? Als we veel vrijwilligers op ons team hebben, dan waarschijnlijk zo'n vergadering vindt plaats 's avonds. Which toch? nobody wants to do, En niemand wil dat heel graag 's avonds. but it still needs to be done.
maar het moet nog steeds gebeuren. So if we're going to have it in the evening and they know you always stop at an hour, that should encourage them. En als je het in de avond moet hebben, maar ze weten het is niet langer dan een uur lang, dan bemoedigt ze het. Right? So, and we're going to decide where we're going to do that. Is it face-to-face? Is it Zoom? En we gaan dus ontdekken van, gaan we echt live bij elkaar komen of moeten we online via Zoom of zoiets. And then number 3 Nummer 3 is preparation. is voorbereiding. I would say that most team meetings go bad because they lack this step. En ik denk dat heel veel teamvergaderingen fout gaan omdat het hieraan tekort komt. I probably do as much preparation for a meeting as I spend time in a meeting. Ik denk dat ik net zoveel tijd spendeer in het voorbereiden van een vergadering als echt de vergadering zelf is. And this means that we are going to prepare an agenda because we want results. En dat betekent dat we een agenda voorbereiden omdat we aan de hand van de agenda resultaten willen hebben. And the agendas can be very simple or they can be longer depending on which team we're meeting with. En agendapunten kunnen heel kort zijn, soms wat langer, afhankelijk van met welk team je te maken hebt. For the, like I say, we've done a lot of Zooms, especially the last few years. En zeker door corona de afgelopen jaren heb ik veel Zoom-meetings moeten doen. But whether we did do it by Zoom or face-to-face, Of we het via Zoom deden of gewoon live met elkaar samen. I don't prepare the agendas anymore. I have an assistant that does that. Op dit moment hoef ik de agendapunten niet meer te verzamelen. Ik heb nu een assistent die dat voor mij doet. But I used to. Maar ik heb het jarenlang gedaan. But she's a dream. Want zij is echt een droom. She never forgets anything, Ze vergeet nooit wat. which means she helps me remember things. En zij zorgt er dus voor dat ze mij aan dingen herinnert. But like, if I just CC her in an email, Maar als ik haar in een cc zet, in een e-mail, I know that if there's something in there that should go on an agenda, she will know that automatically. als ik iets heb van in die e-mail staat iets wat eigenlijk een agendapunt moet worden, dan weet ze dat al automatisch. I don't have to say, Amelia, would you make sure that gets on the agenda? Ik hoef niet meer te zeggen, Amelia, zorg ervoor dat dit een agendapunt wordt. She does that without me ever saying it. Ze doet dat gewoon zonder dat ik daar nog iets over hoef te But zeggen. so she helps prepare the agenda. Zij helpt mij om de agenda voor te bereiden. But what I ask for Maar waar ik naar vraag, is that everybody knows we're going to have a team meeting. iedereen weet dat we een teamvergadering gaan A houden. notice might be sent out a week or two ahead of time. En die agendapunten kunnen soms wel 2 weken van tevoren worden And gestuurd. say, any agenda items that you have for your area, please send those in. En heb je agendapunten nog, zorg ervoor dat je ze opstuurt naar ons, zeg ik tegen mijn team. What is that doing? Maar wat gebeurt dan als ik dat zeg? That helps them prepare, Zodat het helpt ze dat zij zich beter and that voorbereiden. helps me prepare. En het helpt mij beter om mij voor te bereiden. And here's what I ask from each agenda item. En dit is wat ik vraag van elk agendapunt. Are you wanting discussion or a decision? Wil je een discussie op dit gebied of een beslissing op dit gebied? That saved us a lot of time. En dat heeft ons zoveel tijd gescheeld. Because if I get a whole bunch of agenda items that are going to require discussion, En als ik allemaal agendapunten heb in één teammeeting die allemaal een discussie vergen, I can probably look at it and go, we're not going to get that done in an hour. dan kan ik dat al inschatten. Dit krijgen we nooit voor elkaar binnen een uur. But so, and on all of my agendas, it's got the date of the meeting, En bij mijn vergaderingen, het heeft altijd de datum van de vergadering, van de meeting, what team it is, welk team het is, who should be present at this meeting, wie zouden er aanwezig moeten zijn bij die vergadering. and then we'll start listing maybe agenda items. En pas daarna komen al die agendapunten. And it'll go through these areas. En het gaat door deze gebieden heen. Now what happens if, and then we'll send that back out to everybody En we sturen dat ook weer later terug naar a iedereen. day or two ahead of time. En de agendapunten die we echt gaan bespreken, een dag of 2 van tevoren krijgt iedereen. So if an hour before your meeting, Dus een uur voor de meeting, de you vergadering. get an email that says, oh hey, I forgot to put this on there. Als iemand dan een uur voor de vergadering zegt, oh ik ben dit vergeten om dit op de agenda te zetten. Well, guess what? Moet je eens raden wat er gebeurt. You can remember, we'll put it on the next meeting. Onthoud dat maar, want dat komt dan pas op de volgende meeting hierna. What if it's important? Maar wat dan als het belangrijk is? Well, we're also trying to train people. Maar we zijn ook bedoeld om mensen hierin te trainen. And if you give in to that all the time, you are training them. En als je daaraan toegeeft, dan train je ze niet goed. Je moet juist Zo. de agendapunten vasthouden. Sometimes I'll say in a meeting, Dus ik zeg soms in een vergadering, Alex
said about an hour before the meeting that he had another agenda point. Alex heeft bijvoorbeeld een uur van tevoren gezegd dat hij nog een agendapunt heeft. Alex, you know better than that, Alex, je weet beter dan dit, but it is important. maar het is belangrijk. So we are going to touch that today. Dus we gaan dat wel aanraken vandaag. But I want everybody to know Maar ik wil gewoon dat iedereen weet that was not the way we want to function. dat dat niet de manier is waarop we willen functioneren. And you know, everybody knows that could happen. And I'll sometimes say, Alex, because you did that, I'm going to say something at the meeting now. En soms moet ik gewoon in het team zeggen, Alex, omdat je dat pas een uur van tevoren inbracht, moet ik dit tegen het hele team zeggen. I'm not doing it to embarrass him, Niet om hem in verlegenheid te brengen, but we're creating a culture that I need people to start to understand. maar ik ben een cultuur in het team aan het bouwen, zodat iedereen dat begrijpt. And we want to get to where our teams are very open places of We conversation. willen juist ervoor zorgen dat ons team de plaats wordt van heel veel open communicatie met elkaar. But so anyhow, we have agenda items. Dus we hebben agendapunten. And then agenda items will create action items. En agendapunten zorgen er altijd voor dat ze worden omgezet naar actiepunten. And those are being taken, those are being tracked during the meeting. En dat wordt bijgehouden, wat de actiepunten zijn. And then when those meeting minutes get sent out, there's a whole section for action items. Who's responsible? When is it supposed to be done? En wanneer de notulen worden gestuurd, dat je een aparte sectie onderaan hebt met alle actiepunten. Wie is daar verantwoordelijk voor? Wanneer moet het klaar zijn? Because if we don't do that, Als we dat niet doen, everybody forgets. vergeet iedereen. And then you have something to hold people accountable to. En nu kun je mensen verantwoording laten afleggen. And that's valuable. Dat is heel waardevol. That's good for everybody. En dat is goed voor ons. Because otherwise nothing moves forward. Anders gaat niks vooruit. So action items are a good thing. Dus actie-items, actiepunten zijn ook goede dingen. I think I'm way over time. Ik denk dat ik veel te veel tijd heb verbruikt. Or am I on time or way over time? 3 voor 12. Well, it's midnight or noon. Yeah. It's noon, so it's lunchtime, huh? It's about lunchtime. Okay, we'll stop here and pick up with some of that afterwards. Oké, dan stoppen we hier eventjes en dan gaan we vanaf hier verder naar de lunch.